wat houdt BurgerNet precies in? Wat doen jullie voor de burger? En wat doet de burger voor jullie? Het is wederzijds inderdaad. Het is een samenwerking tussen de politie, de gemeente en alle burgers in de eenheid Rotterdam. Trouwens in heel Nederland. We hebben intussen 1,5 miljoen deelnemers. En proberen met elkaar samenhorigheid in de wijk te creëren. Zodat heel veel mensen weten van de veiligheid in hun eigen buurt. En op die manier proberen we mensen te stimuleren om deelnemer te worden aan BurgerNet. Dan wel de app te downloaden, zodat ze dus meekijken als wij wat willen weten. Bijvoorbeeld een vermissing of een overval of een straatroof of een kind vermist. Dan proberen wij die op die manier de burger te betrekken. Op het moment dat er dus 112 wordt gebeld, gaat er dus direct een BurgerNet bericht uit. Dus dat kan secondenwerk zijn. En dan echt voordat degene terecht is, hoeveel tijd gaat daar gemiddeld overheen? Dat hangt er natuurlijk een beetje vanaf. Er gaat wel eens een keer meer dan een uur overheen. Maar het gebeurt ook heel vaak dat we binnen een paar minuten het kind terecht hebben. Of de overvallers hebben gepakt. Of de straatrovers of net wat er aan de hand is. Werkt het ook echt altijd of zitten er ook nog valkuilen in op dit moment? Valkuilen wil ik het niet noemen. Er zitten natuurlijk wel negatieve kanten aan. Dat is dus als de daders niet gepakt worden of als het kind niet gevonden wordt. Maar we mogen uitgaan van 25% hard succes. Dat wil dus zeggen dat een kwart wordt opgelost door burgers. Zoals de mensen die nu televisie kijken. Dat zijn allemaal mensen die dus betrokken zijn bij hun wijk. En die we dan vragen van, joh, zou je met ons mee willen kijken naar die vermissing of naar die overval of naar die straatroof? En dan de juiste tip geven zodat wij verder kunnen. Wat vindt u er nou zelf van dat u de 525.000ste deelnemer bent? Het is voor mij echt een verrassing. Ik ben deelnemer geworden, ik heb me ingeschreven en ik krijg ineens een telefoontje, de 125.000ste. Ja, hartstikke leuk. Ja. Waarom heeft u deelgenomen? Wat triggerde u dat het zo belangrijk maakte? Veiligheid en af en toe hoor je wel eens een helikopter vliegen en dan denk je van ja, wat is er aan de hand? En ik had de app al gedownload, maar nog geen deelnemer geworden. En toen ging ik even verder bladeren. Toen zag ik dat ik deelnemer kon worden. En heb ik gedaan. Zodoende. Ja, ben aardig in het zonnetje gezet. Ja, en ik voel hem toch ook wel een stukje belangrijker nu. En wat hoopt u dat u zelf gaat bereiken nu lid bent van BurgerNet? Eigenlijk net zo gewoon als een andere burger die gewoon wat meer oplet. En je krijgt dan als er wat gebeurt of als iemand zoekt... krijg je een appje en een berichtje. En ja, dat iedereen zijn ogen open houdt. Zou ik u mogen vragen, wat heeft u als presentje gekregen van het politiebureau en van de gemeente? Van het politiebureau allemaal leuke dingen voor BurgerNet. Zoals een mooi belletje van je tas. Hè? Als je portemonnee wordt gestolen of zo, dus dan hoor je dat. Een opslagstick en dat soort dingetjes. En van de burgemeester een mooi boek over dynamiek, over de veiligheid. Ja. Ja, ik heb net aan de winnaar van de 125.000ste aanmelding ook gezegd dat veiligheid wordt steeds meer iets van niet alleen van de gemeente of van de politie, maar ook van onze inwoners. En ja, deze aanmelding is daar eigenlijk symbolisch voor, omdat wij het belangrijk vinden om echt samen aan veiligheid te werken. Dus als u vraagt, is het belangrijk? Ja, heel belangrijk. En heel goed dat Ronald zich heeft ingeschreven en willen graag dat veel Vlaardingers dat extra ook nog gaan doen. Gelukkig zien we dat het de laatste jaren minder gevaarlijk wordt op straat. En dat heeft ook te maken met het feit dat onze burgers juist alerter zijn. Overigens, daar zit er wel wat fluctuatie in. Het afgelopen jaar is de onveiligheid wel iets toegenomen, maar de jaren daarvoor flink gedaald. Mede door de inzet van mensen, zoals Ronald zeg ik maar weer, die bij de BurgerNet meedoen. Of die al onze inwoners die aan de buurt wat appgroepen bijdragen. Of via de buurtpreventie. Dus heel belangrijk dat onze inwoners daaraan meedoen om juist de veiligheid, zowel de objectieve veiligheid op straat, maar ook het gevoel van veiligheid, om dat te verbeteren. En wat verwacht u dat er in de komende tijd hier nog mee gaat gebeuren? Nou, wat ik net zei, ik geloof dat die samenwerking tussen politie, gemeente en inwoners, dat die steeds verder gaat groeien. Dat we ook daar steeds nieuwe hulpmiddelen voor hebben. Want de mensen zijn gewoon de oren en de ogen in onze wijken en onze buurten. En die kunnen samen bijdragen aan veiligheid door heel snel te reageren. Door 112 te bellen, door de buurtwhatsapp in te schakelen en ook door op BurgerNet te reageren. Heel belangrijk om onze veiligheid te versterken. Wat vindt u er nou van dat er 135.000 deelnemer in deze regio is?
Ja, dat is perfect. We hebben natuurlijk heel erg hard mensen nodig die dus meekijken in de buurt als wij een bepaalde melding willen geven. Dan is het gewoon belangrijk dat heel veel mensen meekijken. Op dit moment zijn er 1,5 miljoen deelnemers in Nederland. En daar hebben we dus 125.000 van binnen de eenheid Rotterdam. Dat is Rotterdam, Rijnmond, Zuid-Holland, Zuid bij elkaar. En in Vlaardingen hebben we er zoiets van 3977. Dat zijn er voor mij nog iets te weinig. Want ik begreep van de burgemeester dat we 71.000 inwoners hebben binnen Vlaardingen. Dan zou het mooi zijn als er zo'n 7100, zeg maar 10% deelnemers zijn aan een burger net binnen Vlaardingen. En als we dat kunnen bereiken, dan hebben we in ieder geval overal ogen en oren in elke steeg, elk dorp, elk deeltje van Vlaardingen. En als ik mezelf nou graag op wil geven, hoe moet ik dat doen? Dat kan heel makkelijk. www.burgernet.nl of gewoon een van de kaartjes invullen die in elk gemeentehuis, elke bibliotheek, elk politiebureau, daar liggen dus de folders. En dan kan je gewoon op een gegeven moment het formulier invullen.